masterclass. De masterclass van Ellen. Ellen ten Damme. Och, nu snap ik waarom ze al 1,5 uur aan mijn bar hinks. Hou vast. En ga van mijn podium af. Misschien een Venus aaltje. Het liedje van mijn leven vergeet geen klank. Dat blieft altijd bij mij, mijn gans leven lang. Nou elk nu couplet ken ik nooit meer terug. Maar ik heb zo'n mazzel. Want het liedje van mijn leven is een lied van geluk. Ik hoor in de verte een stem die zacht tegen me praat. Haar woorden raken mij recht in mijn hart. Breng mij terug naar die tijd die mij ooit had. Is ongeveer boeren op het land en kerelslied van eigen hand. Hij was van elke rang en stand, de troubadour, de troubadour. Die bestond, de Zuideroorlog van het midden. Ik hou van dit, met gans minet en zin hou ik van dit. Ik hou nog steeds van dit. Mee hoor, mooie poes. Je hebt er tact voor nodig, mij nu. Leef je in een roze roes, maar dat gaat over met de tijd. Dan moet je tonen wat je kan. Het is een hele zware test. Het is niet eenvoudig met die man, maar ik hoop maar dat je het verpest. Hou van mij. Hou van mij. Hou van mij. Hou nu van mij.